Chantal, hallo. Welkom. Ik ga even zelf aan het woord zijn eerst, omdat ik het toch belangrijk vind dat ik niet gewoon met jou zomaar start in een coachinggesprek, maar dat ik ook met jou een aantal dingen bespreek, hoe dat ik coaching zie en dat voor jou wat duidelijker is van hoe het gesprek zal verlopen, wat de timing is. Ik kan meteen zeggen, dat is 25 minuten gaan we hier samen zitten. En er zijn, en daar neem ik vaak in het eerste gesprek even de tijd om dat uit te leggen wat coaching voor mij inhoudt. Er zijn heel wat misverstanden onder mensen en onduidelijkheden en andere visies. En dan wil ik voorkomen dat we in een soort van onzekere structuur starten. Dus vandaar coaching, zoals ik dat zie, is een ontmoeting tussen coachie en coach. En de bedoeling is inderdaad dat we elk onze eigen inbreng doen in het gesprek. Van jou verwacht ik vooral als coachie dat je heel duidelijk weet van dit wil ik veranderen, dit wil ik aanpakken of daar ben ik niet tevreden mee. Dus dat je met een duidelijk punt komt van de situatie zoals het nu is, wil ik iets aan veranderen. Dat is eigenlijk wat coaching is, een verandering. En dat het dan aan mij is om samen met jou, en vooral met mijn ervaring, met mijn kennis, te gaan zoeken met jou van wat kunnen we dan concreet ook gaan doen, wat kan jij concreet doen, hoe kan ik jou daartoe in beweging krijgen om dus die verandering die je wilt doorvoeren ook te kunnen gaan doorvoeren. Dus dat zal misschien in het begin met veel frustratie van jou gepaard gaan, dat ik heel veel ga afremmen waarschijnlijk. Ik ga vragen stellen om nog duidelijker je coachingvraag in zicht te krijgen, te zien wat dat voor jou betekent, wat dat dan inhoudt, wanneer je dan tevreden zal zijn als je wat bereikt hebt. En jij zit waarschijnlijk met de behoefte van je verhaal heel snel te willen doen aan mij, dus in het begin zal ik inderdaad veel afremmen en vragen. Echt om zo goed mogelijk te kunnen begrijpen wat voor jou belangrijk is. Dus als dat op een moment voor jou niet aangenaam aanvoelt, zeg me dat dan ook. Dan kunnen we samen bekijken wat we kunnen doen om daar ook een aangename situatie van jou opnieuw van te maken. Twee dingen die ik nog wil zeggen daarover, of twee voorbeelden die ik wil aanhalen. Je hebt andere figuren die ook aan gesprekken doen. Je hebt consultants en bijvoorbeeld vrienden. Dat soort gesprekken gaan we niet voor. Een vriend, dan zou het gewoon een 25 minuten vol praten zijn en naar elkaar luisteren. Wij gaan meer gestructureerd te werk als coaches. En ik als coach ga dan ook proberen om er steeds dat doel naar boven te brengen en dat ook concreet te maken en dat ook haalbaar en realistisch te maken. Dat je ook in de volgende fase ook heel duidelijk weet van waar zijn we aan het bouwen en hoe zijn we dat aan het doen. En dat dat ook een gestructureerd proces blijft. Anderzijds, de consultant zou het in jouw plaats doen. Die zou zeggen, kijk Chantal, je hebt mij een situatie uitgelegd, of je vraag of je visie, en ik weet wat je moet doen, je moet dit en dit en dit in plaats zetten. Dat is de consultant, die rol ga ik ook proberen niet op te nemen. Als dat toch gebeurt, ben ik bij menselijk, dat kan, probeer ik dat zo snel mogelijk te ontdekken, en zal ik het ook toegeven op dat moment en proberen om terug in die coachingrol te krijgen. Is dat voor jou voldoende duidelijk, of heb je daar specifieke vragen op bij? Dat is heel duidelijk. Ja, goed. Dan stel ik graag de vraag aan jou om eens een keer te schetsen aan mij wat jij uit dit coachinggesprek wilt halen en wat voor jou dus eigenlijk de bedoeling is om bij stil te staan. Wel, ik heb zo'n aantal zaken die ik zou willen oplossen om gewoon wat lucht en structuur te brengen. Bijvoorbeeld in de inrichting van mijn kantoor. Er zijn ook thuis een aantal dingen die ik wil aanpakken. En dan bots ik telkens op het gegeven dat ik heel goed ideeën kan formuleren en heel veel goede zaken kan zien. En dat als het moment komt van ze uit te voeren, dat ik wel altijd zaken vind om ernaast te doen. Of dat ik moe ben, of dat ik mijn tijd verlies door in de zetel te zitten en dan tv op te zetten en blik op oneindig, verstand op nul. Daar waar ik vroeger een hele, ik zal het maar discipline noemen, maar tv dat kwam niet op. En ik stel vast dat dat eigenlijk de laatste weken zo ingecijpeld is terug en ik verlies daar ontzettend veel tijd mee. Dus dat was vroeger een van de redenen waarom dat bewust niet te doen. En nu stel ik vast dat als ik thuis kom, dat ik wel daar heel interessante boeken heb liggen, waarvan ik het voornemen heb om die te lezen. Ik heb er nog een hele reeks besteld. En die gaan waarschijnlijk bij die stapel komen. En dus ik moet de switch vinden
om terug in zo'n structuur te komen en om... Ik moet, zegt je? Ik wil absoluut die switch terug en die draai terug kunnen maken om die zaken te organiseren en te structureren. En niet af te glijden naar andere dingen. Ja. Dus als ik even terugkom op wat je mij al verteld hebt, heb je eerst gezegd van ik wil een aantal dingen aanpakken. En dan dacht ik, oei, hoe krijg je dat gecibleerd? Maar ik heb dan wat verder laten praten en dan heb ik al gehoord dat je eigenlijk zegt van, en help mij als ik het niet goed uitdruk, dat je eigenlijk zegt van het is een probleem van de laatste weken. Het is pas de laatste weken dat ik er iets heb laten binnencijpelen van minder... Het is nogal eens opgedoken, hè, dat ik zo'n... ik ga het geen dip noemen, want het is zoiets dat dan opduikt en waar ik dan behoefte heb aan, om een of andere reden, dat knopje in te drukken en daar naar iets te kijken dat mij überhaupt zelfs niet interesseert. Ja. Dus en ik merk dan eens dat het opstaat, dan ben ik mij nog zelfs aan het bedenken dat het eigenlijk absoluut niet is wat ik wou doen die avond. En ik zie ze daar liggen, maar ik kom er dan niet toe om ofwel op te ruimen of die zaak te doen. En ik heb het ook al vastgesteld op kantoor. Dus ik heb voorgenomen dat ik terug de structuur erin wil brengen. En op een of andere manier verlies ik mijn tijd in futiliteiten, zal ik maar zeggen. Oké. Je zei ook van ja, ik heb het nogal meegemaakt. En een tipje wil je niet noemen, maar je hebt het nogal meegemaakt dat die focus weer wel weg was, als ik het zo mag zeggen. Vertel daar eens iets over, wanneer is dat nog voorgevallen? Ja, dat is zo nogal eens, wanneer was het? Ik denk dat het vorig jaar in maart ook is geweest, dat ik het ook heb gemerkt dat er zo'n een stuk een afgeleide was. En het is dan eigenlijk heel gek, want achteraf ben ik heel kwaad op mezelf. En 's ochtends ook als ik dan naar het werk aan het rijden ben, heel vroeg, dan denk ik, het was echt niet wat we gepland hadden en wat we moesten doen. En hoe uitziet dat, die kwaadheid naar jezelf? Nou, dat kan dan een heel verhaal zijn, hè, van echt wel, heb je dat nu echt weer gedaan en nochtans je ging iets anders doen en vanavond ga je dat beter doen. En dan, Wat zijn de ergste dingen die je zo tegen jezelf hebt gezegd dan in uw interne dialoog? Dat echt niet goed was. Ja. Dat ik echt niet goed bezig was. Maar het hangt altijd samen met periodes van vermoeidheid. Dat heb ik wel. Ja, ik wou net vragen, hè. Je zegt in maart, toen was de laatste keer dat ik het heb opgemerkt. Dan denk ik van ja, was er dan verschillend in maart? Je zegt vermoeidheid is al een factor. Het gaat altijd zo met een... Zijn er nog andere dingen die je zegt van dat is ook wel een patroon dat ik al herken? Als dat er is, dan heb ik meer kans op dat die terugvallen een beetje. Een beetje overbevraging en een beetje een agenda met heel veel verplichtingen. Ja. Ik merk dat dan dat in die periodes wel opkomt. Ja. Maar het is niet blijven duren. Hè? Je hebt dat toen in maart gehad, je hebt ondertussen weer een piek gekregen naar wel, als ik het goed hoor, meer productiviteit en deze dingen die je verspreekt niet optraden. Wat heeft je dan die curve doen ombuigen, naar terug weer omhoog te gaan? Ja, ook een stuk die bewustwording van de hoeveelheid tijd die ik aan het verliezen was. Dus, en hoe werd dat duidelijk? Op een gegeven moment had ik dan een papier, begon ik een boekhouding te maken van hoeveel, dan verplichtte ik mezelf van echt concreet te noteren wat ik aan het doen was van hoe laat tot hoe laat. Dat is dan zo een beetje confronterend. Ja. Dat was dan de wake-up die je nodig had om te starten? Of hoe? Ja, een stukje en ook dan er een stukje over praten met mensen in de omgeving, die dan echt ook gingen dat was dan bijvoorbeeld ook om 's ochtends te gaan lopen, die dan bijvoorbeeld de sms stuurde mij om 6 uur 's ochtends en al bezig. Al bezig met het... Ja, klaar om te vertrekken. Dat was dan ook, want ik ben dan ook iemand die het dan ook correct wil zeggen en ik verdraag dat niet om te kunnen zeggen nee toch niet, ik ben aan het spijbelen. Dus, Ja, achteraf heb ik ze wel gevraagd om daar toch mee te stoppen, maar dat was wel moeilijk. En als we dan terugdenken aan wat je in het begin zei, van wat is specifiek voor jou nu het punt waar je zegt van dat wil ik anders? Ja, wel toch
die zaken doornemen en die dingen terugstuderen. Samen met het terug ordenen. Ja. Duidelijk wegleggen van de zaken. Ja. En dan kunnen we inderdaad zelfs over nadenken, wat zal dat dan, wat kan mij daarbij helpen, waar gaat mij af, waar moet ik door. Maar voor we dat doen, wil ik eens kijken van wanneer zou ik ook tevreden zijn van het punt dat je net benoemt. Ik wil me daarmee bezighouden met die taken allemaal. Op welk moment zeg je van ja, de coaching is geslaagd? Dus met welk resultaat dat we hier zouden kunnen, of met welk... Dus dat je echt zegt van nou, voilà, het is niet voor niks geweest, die gesprekken. Ik voel nu dat het, wat ik verwacht had, dat er is. Ja, die aanzet om het wel om vanavond die tv uit te laten en om te doen wat ik moet doen. Of straks als ik op bureau terugkom om mij niet te bezig te houden met de zaken die niet zo dringend zijn, maar dat ik eraan begin. Ja. Daar ligt te wachten. Oké, goed. En als je dan naar jezelf kijkt, Chantal zijnde, hoe zie je jezelf dan als je terugkijkt op de persoon? Als je dan naar de situatie stapt en je zegt van ja, nu zijn we er. Je bent de taken aan het doen zoals ik ze voorzien had en dan loopt het vanzelf en dan loopt het gemakkelijk. Als je dan eens naar jezelf kijkt, hoe zie je jezelf dan? Beschrijf dat eens. Ja, op dat moment, ik voel mij dan echt goed. Omdat daar niet meer dat gevoel telkens speelt van wat er nog ligt te wachten en wat er nog moet gedaan worden. En het leven is gewoon luchtiger. Het is gewoon veel fijner en plus, je gaat ook vooruit, want er zijn ook een aantal werken die ik moet doornemen, die mij dan weer toelaten om een aantal andere dingen af te handelen. Dus het is echt wel, ja, ik voel me echt wel goed hè, als ik daaraan denk. Je zou jezelf dan eigenlijk een mooie cadeau geven van ik voel me luchtiger en alles gaat gemakkelijker en ik ben meer tevreden over mezelf ook. Ja, en ook bijvoorbeeld, het is maar door in de zetel te zitten en daar naar die tv te kijken, ik krijg er dan ook nog hoofdpijn van en rugpijn van. Ja. Dus ik voel er mij ook fysiek echt niet goed bij. Dus ik voel mij veel beter als ik dat niet doe. Ja, goed. Inderdaad, we zijn hier van, als het lukt, dan zie ik Chantal, een luchtiger leven eigenlijk, als ik het zo mag samenvatten even. Als je dan denkt van stel dat het niet lukt, dat ik er niet geraak en dat we niet ervoor zorgen dat jij inderdaad aan die vooropgestelde plannen begint zoals je dat wilt. Hoe ziet je jezelf dan op dat moment? Vermoeid. Ja, echt niet blij. Ja. Nee, niet blij. Dus door niks te doen, of door niks te veranderen, zeg je van vermoeidheid, hoofdpijn, rugpijn. Ja, plus ook een gevoel van dat ik nalatig ben, dat ik mijn tijd verspil. Ik hoor je aan de andere kant ook wel zeggen, het zijn tv-kijkers zit erbij, maar er liggen leuke boeken, er zijn andere dingen die je doet. Dus het zijn ook soms wel dingen die je energie geven waar je ook mee bezighoudt. Ja, die zouden er terug in moeten komen. Ah, ja. Ja, je kan niet naar tv kijken en aandachtig een boek lezen. Dat is... Ja. Ah nee, ik heb misschien misbegrepen. Dus als ik het begreep, had je eigenlijk inderdaad de dingen die je zou willen doen, je plan, waar je niet aan toe komt, doordat je enerzijds naar tv kijkt en andere dingen die een beetje als tijdverlies omschrijft. Oh nee, want boeken lezen vind ik echt heel fijn. Hè? Maar je doet ook heel leuke dingen, zoals dus boeken lezen, doe je dat ook? Nee, doordat ik dan s'avonds thuis kom en ik zet dat ding op, dan gaat dat een beetje in de vergeten loop. Ja. En als we vandaag kijken, hoe ver sta je af van die energieke Chantal die wel zegt van ik heb energie en ik doe de zaken die ik vooropgesteld had en dat geeft me nog eens extra plezier. Als je kijkt van een schaal van 0 tot 10 bijvoorbeeld, waarbij 0 is van ik sta echt een absoluut dieptepunt en ik moet nog enorm veel stappen zetten naar die 10. En 10 zegt van ik ben er al volledig en alles gaat vanzelf. Ja, vandaag ben ik echt niet blij over hoe ik mijn avond
dagen doe je de voorbije dagen? Ja. Ja. Oké. En op welk cijfer zou je erop plakken om één op te plakken? Maar ik heb veel te veel tijd verloren. Ja. Maar ik ben echt wel ontevreden daarover. Dus zet maar een 8, dat ik echt wel ontevreden ben. Oké. Ik denk dat ik de schaal moet omdraaien, want ik had eerder het idee dat 10 was van alles gaat vanzelf en 0 is, ik heb echt nog alles te doen. Maar ja, zet het dan maar op 0. Als het dan zo is, dan Dat is om prima. Het cijfer is prima. Ja. Dan wil ik eens kijken, want ik heb al een aantal dingen gehoord en je zegt van, die dingen zijn een beetje de hindernissen om te overwinnen, om naar die 10 te geraken. Je spreekt dan over vermoeidheid bijvoorbeeld, die je voelt, je spreekt over bevraging. Het is vermoeid. Ja. Welke dingen houden je tegen om die eerste stap te kunnen zetten naar die 10? Ja, gewoon, ik zit weer zo in een klein patroontje dat we thuis komen eten maken en even gaan wandelen en dan dus dat is eigenlijk zo weer dat patroontje doorbreken en zeggen daar de bocht maken en dus ik hoor je dan zeggen, het zijn eigenlijk gewoontes, waarbij je er niet meer echt jij aan het stuur zit, maar ben gevolgd wat de gewoontes zijn. Dus dat is een eerste hinderpaal die we kunnen opschrijven. Zijn er zo net dingen dat je zegt van daar heb je toch tegen om weer aan te beginnen? Dat heeft alleen met mijzelf te maken. Er is niks buiten mij dat mij tegenhoudt. Dus, nee. En wat meer concreet, welke dingen zijn dat? Ja. Dat blijft nog vrij abstract. Kan je daar nog maar concreter maken voor mij? State of mind, wat zit daar zo in? Met luiheid. Gewoon als ik thuis kom dat ik even geen zin meer heb om iets te doen. Op dit moment. Ja, vaak een negatief beoordeeld wordt aan luiheid, maar we kunnen ook kijken waarom, of wat die luiheid dan wel brengt voor u. Ja, vermoeidheid of nood. Het is geen zin meer hebben. Aan de andere kant zijn er ook een aantal dingen die u de kracht zullen geven, die je al hebt of die je binnen handbereik hebt, zullen we zeggen. Die je zullen helpen om toch dat patroon van die gewoontes dat je zegt, om dat te doorbreken. Waar denk je dan aan als ik die vraag stel? Wat heb je nu al ter beschikking om je te helpen om de eerste stap te kunnen zetten naar? Dat geeft mij enorm veel voldoening als ik die informatie over die over nieuwigheden of over nieuwe inzichten lees en kan toepassen. Ja, voldoening. Dus de voldoening ik kan het ook meteen gebruiken als ik het doe. En de voldoening ook van als ik aan dat bureau begin en aan die stapels die daar nu liggen, dat het terug een stuk overzichtelijker wordt en dat ik het ook niet meer moet meespelen. Ja. Dus ik hoor eigenlijk heel veel enorm positieve gevolgen die je zou hebben als je erin zou starten. En ik heb ook de indruk dat je het wel echt wil aanpakken, om het zo te zeggen. En toch is er eigenlijk tot op heden, tot op nu, nog niet echt een stap geweest die je zou willen zetten. Dus hoe verklaar je dat? Wat heeft daar jou afgeremd? Wel, ik ben daar al aan begonnen. Ja. Ik ben er al eens doorgekomen. Maar nu liggen daar terug een aantal teksten die ik heb klaargelegd voor als ik eens tijd had. Want dus dan vind ik die wel, ik neem kopies en dan zeg ik van ik ga die wel lezen. En dus als ik die, eigenlijk liggen die daar nu, ik moet die structureren, ik moet daar een indeling voor maken. En op dit moment, telkens als ik iets neem, dan begin ik het ook te lezen. Dus dat schiet niet op. Dus de stapel verandert, eigenlijk verandert de stapels niet. Dus dat is wat het bureau betreft.
Dus eigenlijk moet ik ertoe komen om gewoon te zeggen, om na te denken per thema te klasseren en dan dat het mooi opgeruimd is. Ja, dus je hebt al, ik heb je gezegd, hè, gemakkelijke plannen, veel ideetjes. Ook nu zie ik dat je veel ideeën hebt om het aan te pakken. Ja. Hoe moeilijk is het dan om, wat je net zegt, in de praktijk te brengen? Je zegt van, de stapel die er ligt, moet ik eigenlijk zo en zo gaan aanpakken, herstructureren. Het komt in orde. Ik heb er geen zin in gewoon op het moment. Ik heb er echt geen zin in. En ik verplicht het je ook niet, maar jij zegt, ik wil het doen. Maar ik wil het wel doen. Ja. Van waar komt die zin om het wel te doen? Ja, dat het veel aangenamer is en dat ik me ook veel beter voel. Ja. Het is niet genoeg. Je zegt, ik heb er geen zin in. Enfin, ik doe het gewoon niet. Terwijl ik weet dat het heel positief is. Als ik de stap zet, als ik het aan begin. En het sterke is ook, hoe langer ik wacht, hoe moeilijker het wordt. Want ja. Dus dat is opnieuw een argument om er meteen aan te beginnen. En, wat je net zei, een tijdje terug al, over jezelf ook lui noemen of andere dingen zegt van dat is echt wel niet goed, zeg in het begin. Ik ben mijn draad even kwijt hoor, maar ik had er nog een vraag over in de zin van, het is duidelijk dat het u voordelen gaat opleveren, het is duidelijk dat je het wel wilt doen. En toch is het inderdaad nog niet gelukt. Dus wat kunnen we hier samen bedenken om u te helpen om die, al is het maar de kleinste stap, de kleine stappen, om die wel te nemen? ik ga er eens terug aan moeten beginnen. Hè. In kleine stukjes. En ook aanvaard dat het traag gaat. Maar ik wil het ook visualiseren. Terug die... Laten we dat eens doen dan. Hè. Ja. Waar wilt je starten in je visualisatie? Wilt je echt het eindproces zien en daarvan opgeladen worden? Ja. Of wilt je liever jezelf in actie zien komen, stap voor stap? Ik laat u even de keuze. Wel, laat ons maar in actie komen. Ja. De eerste stap. Dus ik overdrijf en ik zet u daar in uw huis. Of zet mij maar in mijn bureau. Op uw bureau, dank u dat je mij corrigeert. Ja. En het is veel erger dan het je mij hebt voorgesteld. Er ligt daar van alles wat totaal niet nuttig is. Er liggen flyers, er liggen chats, er ligt van alles. Op mijn bureau. Op uw bureau. Maar jij leest dat elke dag met plezier, mee over schrijven. Maar ik vind het fijn dat je ook kunt lachen. En je zegt dus van ja, vandaag stap ik hier binnen en ik ga inderdaad er iets aan doen. En dan duurt het maar een seconde. Die seconde is de eerste seconde naar die 1 van mijn schaal 1 op 10. Wat is als je binnenkomt het eerste wat je ziet? Wat ik ga zien als ik vanavond binnenkom, dat is die stapel signatairs die ik moet tekenen. En die liggen dus voor de stapels artikelen die ik nog moet lezen en die zouden moeten... Ja. En ik zat trouwens even allebei naar u aan het kijken op het werk. Dus we zien u daar, we zien u zuchten of wat het gaan doen. Ja, zoiets. Ja. En dan heb je dus dat gevoel, die signatairs, is het dat? Nee, die liggen daar, oké, we beginnen eraan. Oké. Ja. We beginnen eraan in de zin van? Ja, die moeten erdoor. Ah ja, dus meteen al dat enthousiasme om eraan te beginnen. Ja, dat moet gewoon. Oké. Enthousiasme of geen, dat is iets dat... Voilà. Hoeveel signatairs liggen er? Ja, veel. 20? Ja, gemakkelijk hè. Maar 20. Dus gaan ze niet alle 20 tegelijk oplossen, dus hoe pakt je daar daaraan? Je zegt die moeten erdoor, dus wat zijn uw volgende stappen? Ja, als die erdoor zijn... Nee. De volgende stappen om die erdoor te krijgen. Oh, dat is lezen en tekenen. Ja. Dus alles lezen en ja. Oké. Dus als ik het goed aanvoel, niet moeilijk. Je leest en getekend zo. En de stapel vermindert van 20 naar 0. Even zien. Ja. Dus als het eerste wel al weg is. Ja. Maar dat gaat hè. Want
Dat is ook een van de... Dus we gaan niet naar huis als dat werkt niet. Dat is zo een van de regels. Dus dat moet gebeuren. Het is dan de rest. Wat is de rest? Zie je de rest? Beschrijf de rest. We zijn naar u aan het kijken. Wat zien we? Dan liggen er die dingen die niet op de plaats liggen waar ze moeten liggen. Dat maakt u niet blij. Nee. Hoe gaan we u blij maken? Ja, ik ga dat zelf moeten doen, want iemand anders gaat het echt niet voor mij komen doen. Dat is, ik heb het een beetje laten liggen, dus ik moet eraan beginnen. Ja, maar we zijn er nu aan het kijken, dus wat zijn we aan het doen? Ik pak, wel, de enige manier is ik pak klasseurs en ik begin te kijken naar die stapels. Ik neem ze één voor één door en ik sorteer, hè. Wat ik nog wil houden, wat nog van belang is. En En dan komt er dat stemmetje, dit is niet interessant, dit vind ik niet leuk. Dit is interessant, dit ga ik nu lezen. Dan ga ik mij zetten en dan gaan we terug niet verder. Ja, maar wat doe je als er zoiets gebeurt? Ja, dat mag ik nu niet doen, hè. Ik moet het doen. En hoe gaat je dat kunnen doen? Ja. Er mij bewust van zijn dat ik moet er bewust van blijven bij wat ik aan het doen ben. Lijkt me heel goed om daar bijna op af te sluiten. Ik zie dus 25 minuten er bijna op zitten. Zou ik u willen uitnodigen om inderdaad daar verder over na te denken. Om dus inderdaad stap voor stap te bouwen naar die betere omgeving zoals je ze in je hoofd hebt, maar nog niet in de realiteit hebt. Ik zou het graag met u verder willen visualiseren, maar dat doe